Dit jaar hebben we ongeveer 60 standhouders. Dat binnen een 20 à 30 minder dan voorgaande jaren. Dan is er ook wel eens een tentenboeten. Dat ga je wat meer om te waarom ga je hem daar net voor kiezen? We hadden dit jaar zijn van we willen de ruimte die we hadden, we willen verbruiken, we willen het mooi liedjes exclusief houden. Maar zoet ze wijze dat we volgend jaar weer meestal aanzezen moeten, dan kunnen we er dan even kiezen om een tent hierachter te zetten. We hebben zijn van we willen het iets liedser houden, maar dat er meer ruimte is voor het publiek, zeg maar. En dan kun je er tussendoor rennen, dat is iets meer, is iets toegankelijker. Voorgaande jaren was er een blond meester die blond hekking in de wei en dan moesten ze weer terugrennen. En ze konden er moeilijk deel met binnenween. We hadden dit jaar zijn, we willen het mooie liedjes exclusief houden. Dat uitermate een gevarieerd aanbod. Want vorig jaar hadden we vooral heel veel decoratief spul. Meer variatie in het aanbod. Waar zit er met exclusieve in? Nou, het is vooral dat er voor iedereen die er komt, voor jong en oud, voor man en vrouw, dat er voor iedereen wat te helden is. Maar de prutte had het idee van nou, winterfair is echt voor de vrouw, maar wie willen echt het beeld die aan het is voor iedereen. Ik vind het geweldig en lekker smoek. Ja? Ja, zo mooi zwart. Wie sjoggen is degen hieruit? Ik vind een lekkere geurkaart wel heel fijn, hè? Ja. Ja, even een speciaal merkje, maar ik weet net of het hier gaat, hè? U moet een beetje de handen bij beurs houden, want dan ben we alles kwijt. Wij zijn hier een bruidje voor een goed doel. We gaan nog een groepje van 10 vrouwen en dan bruiden we lapjes, maken we tekentje van. En dat sturen we naar Roemenië. Dat wordt persoonlijk ter afleveren bij een ziekenhuis. Als er een baby geboren wordt, dan krijgen die memmen een tekentje bij. We gaan een foto krijgen daarbij. Dus het komt goed terug.